Hey, ja goeie. Ik ben Theo Ruijs, ik kom uit Sneek en het is fantastisch. We hebben zo mooi weer. Het loopt als een speer en ik weet niet wat er allemaal is, maar het gaat hartstikke goed. Heel veel plezier de anderen. Hoi. Ben vertellen. Nou, we hebben een heel grutsk op mijn man en op haar huid, want die rent voor de 10e keer naar de Alve Sterrentocht. En hij had hem al gefietst en hij had hem rien door het ijs. Hij stiet hier ik op een tegeltje dus bij de bregen. Ja. En we hebben gekregen wie motion. Mooi een grut spandoek. Spandoek van, zit er ik maar op. Dat Nog ik dat met het rijden, zie je een keer in de Alve Sterren. Nou. Prachtig, en hij had een t-shirt aan, dus hij valt wel op in de groep. En we zijn heel trots op hem, op zijn huid, want hij is al 69 die man. Ja, nou, maar nog zo fit als een hoentje. Hartstikke goed. Nou, doei! Oh, als ik te snel loop, ik kom wel eens achter dat je wel eens te snel loopt. En dan loopt mij dat voorbij, maar er staat een biertje ergens op tafel, dan ga ik er naartoe. Kijk, ja. Kijk, al een verhaal, nooit ja, wat maken van zee. Het gaat geweldig en het is met z'n een keer en ik hoop nog wel in het man. Nou, het jeetje wordt wel aardig goed. Juist het weer eigenlijk wat makkelijker. Maar na een paar uur dan ben we er en we rennen prima op. Ik ren mezelf voorbij. Wat ik denk om volgende week. Ik met mij erbij blijven. En dan ben ik op mijn best. Nou, ik ren net mee, ik ben uitval en ik geef mij met de bestuur. En ik zou zeggen, Rochers, ik kom met Kuuk uit Nijmegen en ik heb Sneek altijd bol. Boor! Oh Joet, Joet weer een fluitje van Sen. Hey, als de Elfstedentocht roen heeft en de Elfstedentocht reden, nou dan heeft het ding. En de Elfstedentocht reden die we zo'n 90, wie we als laatste wie we start, want we hebben een potentiële kaart. Jij wel van voet. En we winnen hier, nou ik denk ongeveer jij wel van de jongens. Goed 11 worden van de oud. Maar wel 10 keer deurgaan, maar 11 keer opstaan.